Niels, ik had een vraag. Hoeveel vlees heb ik eigenlijk per persoon nodig voor de barbecue? Ja, Max, dat is toch best wel moeilijk te bepalen. Want iedereen die eet natuurlijk veel of weinig. Dat is verschillend bij ieder mens. Maar als je al 3 stukjes hebt van 100 gram, dan zit je zo rond de 300 gram. Daarbij serveer je natuurlijk altijd nog een heerlijke salade, een sausje en eventueel wat bijgerechten. Dus dan zit je zo op de 500-600 gram in totaal. En als je natuurlijk iets over hebt, dan heb je zoals genoemd over de schutting barbecue. Dan kun je dit altijd nog aan je buurman geven. Vlees kun je snel, maar ook langzaam bereiden. Maar wat is nou het verschil in smaak? Hi Isabel, het verschil tussen snel en langzame bereiding is dat bij langzame bereidingen alle smaak afgegeven wordt. Bij snelle bereidingen, bijvoorbeeld bij rundvlees, dan wordt het even kort om en om getikt en op hoog vuur gedaan. Maar heeft ook weer eventjes de tijd nodig om tot rust te komen. Dus ik wil zeggen dat je bijvoorbeeld bij varkensvlees, en dat scheelt echt in de structuur, bijvoorbeeld een nek of een buik, dat doe je lang en langzaam op de barbecue. En bij rundvlees, dat is meestal een snelle bereiding op hoog vuur. Meestal sla ik het barbecuevlees alvast van tevoren in. Wanneer moet ik het dan uit de koelkast halen? Vlees moet je altijd 20 à 30 minuutjes van tevoren uit de ijskast halen. Dan kan het op kamertemperatuur komen. Als het eventueel in de vacuüm zit, haal het dan altijd even uit de vacuüm. Dan kan het op lucht komen. Dat heet ook wel chambreren.